Goedenavond, u kijkt naar het Zeeuwse nieuws van zondag 30 mei. De temperaturen lopen op en dat betekent een rondje fietsen, wat wandelen, een terrasje pakken of zelfs naar het strand. Het was een weekend waarin veel mensen erop uittrokken en genoten van het mooie weer en de versoepelingen die gelden sinds 19 mei. Als je gezond bent, moet je eigenlijk altijd genieten. Hè? Dus ik heb nou niet zo extra van, jongen, wat is vandaag? Het is gewoon fijn, klaar. Lekker, het zonnetje schijnt, weer een beetje het voorjaargevoel. Dus wij gaan een prima dag hebben, denk ik. Door een weekendje weg te gaan naar Zeeland. Lekker hapje eten, een beetje drinken, gezelligheid. En ook de horeca pikt een graantje mee. Ja, zeker. Ik bedoel, als het regent en het is slecht weer, dan doen de mensen snel een bakje koffie met een appeltaartje. En nu zitten ze lekker en dan denken ze, nou laten we ook nog maar een lekker kreeftje eten of iets in die trend. En gaat deze man een pilsje pakken, hè? Genieten van. Bij ons in Brabant, hè? Een pilsje pakken, hè? Ja, toch of niet? Petje Af is gestart in Zeeland. Dat is een weekend schoolprogramma voor leerlingen die om welke reden dan ook een extra steuntje in de rug kunnen gebruiken op schoolgebied. De eerste Zeeuwse lichting van kinderen is enthousiast over de lessen in Goes. Het is heel erg leuk en bijzonder. En je leert er veel van. Ik ga nieuwe dingen ontdekken en je gaat ook leren over wat kan ik, wie ben ik. Met excursies en gastdocenten wordt de blik van de leerlingen op de wereld vergroot. We hebben het over kinderen tussen de 10 en 14 jaar. Talentvolle kinderen. Dus het is geen wegwerken van achterstanden programma. Het is juist die talentvolle kinderen inspireren om te kijken wat er allemaal mogelijk is in de wereld en welke toekomstdromen ze kunnen en mogen hebben. De eerste les werd gegeven door een gastdocent van de luchtmacht. De komende lessen gaat het blok Defensie verder met onder meer een uitje en daarna volgt weer een nieuwe sector. Stichting Babyspullen zet zich in voor ouders die in armoede leven in Nederland. En de hulp vanuit Zeeland is in korte tijd enorm gegroeid. Toen ik begon was er 1 inzamelpunt in Heinkesand en ik was de tweede. Omdat ik regiocoördinator ben, heb ik geprobeerd het een beetje op te krikken in Zeeland. En inmiddels zitten we op 9 punten en de 10e komt eraan. Het is echt voor ouders in armoede in Nederland. Ze kunnen zichzelf niet aanmelden om zo toch een beetje veilig te houden dat niet iedereen zich aanmeldt. Het gaat allemaal via hulpverleningsinstanties. Die kunnen via de site een aanvraag doen. En dan beoordeelt de stichting of ze in aanmerking komen. Een babystartpakket is echt een pakket ter waarde van ongeveer €350. En daar proberen we dus allerlei spulletjes in te doen. En ik heb hier een pakket staan. Dit is dus het eerste pakket wat ze krijgen. Want ze krijgen in totaal dus 2 pakketten. Dit pakket is het pakket met de kleine maatjes. Er zitten dus eerst allerlei knuffeltjes in. Waar de baby lekker mee kan spelen. Maar ook bijvoorbeeld hele kleine shirtjes, rompertjes. Dus daar zijn de ouders en de baby altijd hartstikke blij mee. Tot ziens! Tot de volgende! Jo. In de naam van de Vader, in de naam van de Zoon en in de naam van de Heilige Geest. Een 150 jaar oude beuk uit de pastorietuin in Overzande, die vorig jaar gekapt moest worden, heeft een tweede leven gekregen als Mariabeeld. Kappen van zo'n eeuwenoude boom is best een ding. En toen hebben wij gezegd, kunnen we dat nou niet ten positieve draaien door te zeggen, laten we dat eens proberen dat hout te hergebruiken. En ja, via dit enorme beeld is dat dan goed gelukt. Vanmorgen werd het beeld na de kerkdienst ingezegend. De boom moest gekapt worden omdat hij door schimmel was aangetast. Die schimmel zorgde bij het maken van het beeld nog voor een uitdaging. Het onderstuk van de boom was eigenlijk te hol om in te gaan werken. Dus we hebben het stuk erboven genomen, maar er zaten heel veel zijarmen aan. Dus het is allemaal wat moeilijker om daarin te carven. Maar ja, uiteindelijk is het wel gelukt. Ja. En als u er zo naar kijkt, bent u een beetje tevreden? Ja, ik ben super tevreden, ja. Ja, en de reacties van de mensen zijn geweldig. Dus ja, dat doet je wel goed. Is gevloed Maria, boven alle begenaden. Het is Tim van den Broeke net niet gelukt om een 41 jaar oud Zeeuws record op de 1500 meter uit de boeken te lopen. De atleet uit Vlissingen, hier te zien in 3e positie, kwam gisteren bij de Next Generation Athletics in Nijmegen slechts 2400ste tekort. En waarom het gisteren niet gelukte is omdat het een relatief chaotische race was. Waar we veel te langzaam eigenlijk liepen tot op 1200 meter.
En vanaf daar opeens een enorme versnelling was. En het laatste stukje kon ik toen net niet meer volgen. Gaat Van den Broeke, de Zeeuw, die doet een aanval op Noah Baltus. Het is niet de eerste keer dat Van den Broeke heel dicht bij het record komt. Maar hij vertrouwt erop dat hij het ooit nog gaat verbreken. Ja, wanneer dat gaat lukken is wanneer ik en goede benen heb, en het goede race is, en de weersomstandigheden zijn goed. Dan zou ik dat record moeten kunnen pakken. Want, maar wanneer dat precies is, dat weet ik niet. Ik hoop dit seizoen en anders volgend jaar of het jaar erop. Tot dan blijft de 3:43:60 van Henk Lindner uit 1979 nog altijd staan als beste Zeeuwse tijd. Van den Broeke heeft af en toe ook contact met de huidige recordhouder. Hij volgt het volgens mij best wel veel. Hij stuurt me ook af en toe gewoon via Facebook een berichtje. God Tim, aan het begin van het seizoen bijvoorbeeld. God Tim, heel veel succes. Ga je dit jaar weer mee aan de slag. En ook laatst, vlak voor deze race, stuurde hij nog een berichtje met... God Tim, ik zag dat je aan de start stond in Nijmegen. Heel veel succes. Het is een goede race en hopelijk haal je het dit keer. Een prachtige dag opnieuw met een beetje bewolking in de ochtend, maar verder weer een vrijwel onbewolkte lucht. En door de zon ook weer een iets hogere temperatuur dan gisteren, maar de noordoostenwind draaide aan de kust opnieuw even naar het noorden en het bracht daar wat koelte. Afhankelijk van waar je staat natuurlijk met de noordenwind. Vanavond en vannacht draait de wind weer terug naar het noordoosten tot oosten zelfs, minimumtemperatuur van 8 tot 12 graden en het is helder. Morgen en dinsdag zijn net als vandaag heel zonnige dagen met hooguit een paar kleine stapelwolken. Per dag komt er een graadje bij in de middagtemperatuur. Morgenmiddag liggen de maxima tussen de 19 en de 23 graden, maar direct aan zee zou de wind weer even kunnen draaien naar het noorden. Dinsdag hebben we een oostenwind, dan wordt het 's middags echt warm met 21 tot 24 graden maar liefst. Woensdag en donderdag blijft het vrij warm voor begin juni, maar er komt een kleine storing uit Frankrijk naar ons toe. Woensdag komt er daardoor wat bewolking opzetten en donderdag zou er ook een regen- of onweersbui kunnen vallen. Maar ook later in de week is het vrij warm met flinke zonnige perioden. Tot zover het Zeeuwse nieuws voor vandaag. Ik zie u graag morgen weer en voor nu nog een hele fijne avond.